Voor deze aflevering van Urban Craft TV bevinden we ons in Antwerpen aan de luchtbal voor het Day One Street Art Festival. Over heel deze wijk is een parcours uitgestippeld waarbij je verschillende street artists aan het werk kan zien. En wij nemen een kijkje. Dat is hier de wijk Luchtbal. Er is niet veel te beleven. Het staat hier vol met sociale woningen. De gebouwen zijn grijs. We zijn daar niet mee akkoord. We willen dat hier wat veranderen. Vandaar dat wij hier met een invasie van meer dan 30 street artists en graffiti artists langskomen om de straten en de gebouwen wat meer kleur te geven. Ik ben een totem aan het maken waar je grotere figuren ziet, maar hoe langer je kijkt, kun je heel veel ontdekken. Kleinere figuren. Voilà. En hoe ben je hier terechtgekomen? Dus via Street Art Belgium. Zij hebben een muur gezien dat ik gedaan had in Herford in Duitsland. En nu hebben we de kans gekregen om hier eentje te maken. En ik ben heel blij dat ik die muur ter beschikking gekregen heb. Wat kan mij echt een keer goed uitleven. Het is eigenlijk het leven dat ik zelf gemaakt heb. En dan in plaats van bloemen heb ik dan eigenlijk gekozen voor schedels. En dan eigenlijk, ja, er ligt daar iets in die vaas dat dan eigenlijk ervoor zorgt dat er schedels uit die plant groeien. Ik wil ook nooit niet te veel prijs geven. Ik wil alleszins ervoor zorgen dat mensen verhalen beginnen te bedenken en zo. En ja, dat is wel geen probleem. Mensen zijn sowieso vertrokken als ze mijn werk zien. Deze aflevering van Urban Craft TV zit er alweer op. Het One Day Festival blijft hier nog even doorgaan. Ik ga hier zo meteen nog een workshop doen en dan begint het grote feest pas. Tot de volgende. Ciao.